Ja, daar komt weer in. Morgen! Wij starten. Rondjes. Even om een paaltjes. Kijk, even achter die mevrouw aan, die weet precies hoe dat moet. Ja, maar lopen jongens. Goed zo, Bente. Kom maar, het wordt nog wel eens wat, joh. Kom maar, Bente, braaf. Goed zo. We hebben alle ruimte, een beetje ruimte houden. Gewoon volg zeggen. En we gaan lopen, dat verstaat die hond niet. Gewoon volg. Binnen het hondentraining, net puppytraining. En er hebben een hele jonge hondje, nou daar ben we krijg maar naar gang. Dat is de tweede leesloop. Die moet heel wat leren. Het is in het begin heel moeilijk even en dan liep het heel rommelig. Maar over een paar weken just dat er vooruitgang komt. En het terug herhalingen lezen dat. Het is ja, gewoon vrijwilligerswerk en ik vind het schitterend werk met die jonge honden. En ik met die ouderen. En het is just steeds vooruitgang. Beetje opgooien, Foekie. Je doet dit together met je vrouw? Ja. Je bent wel een mooi stel zo, net? Ja, schitterend stijl. Dat is prachtig mooi. We praten en praten door. We trainen vreedzig nog en we trainen in een week nog wel. Maar die wetterhoen, ja, dat vinden we gewoon mooi. Er zit een proteïne. Ja, het gaat wel leuk. Oftewel heb ik wel eens even een aanvaringje. Dan zei ik wel eens nou, zus of zo of wat dan ik maar. Dan zei het een shirt in mijn jongen. Ja, het is ik zo, dat doen we even. Ik zet dan een plan uit. En dan gaat zij met de dummies voet. En het downlezen, dat doet zij mooi. En dat doet ze vooruitsturen, doet ze praten. Dus dat werkt dat. Ideaal team. Ja, ben ik dik tevreden mooi. Hoe bijzonder is deze training? Nou, wel zeer bijzonder, want ik kom hier apart voor uit Steggeda. Dus ik moet eerst 3 kwartier rijden. Dus ik zou zeggen, ik heb er wel wat voor over. En hij doet het echt fantastisch. Hij is volgens mij een natuurtalent. Dus vandaar dat ik besjoerd ben. En blijf goed. Zo, deze braaf. Nee, zit. Ik jou er nou eerst meer opdracht mee. Moet ze dat thuis doen, dat thuis doen, dat thuis doen, dat thuis doen. Nou, en als ze dat dan weer wat leert, hè, dan moet ze dat snel erop, moet ze dat je verschillen. En ik zie dadelijk wie het wel doet en wie het net doet. Ben je dan reprimandes? Nou, nee, ik ben wel saai. Ik zeg wel gewoon hij wel traint, dat zeg ik wel. Ja, en apport. Bente, apport. Bente. Kom. Dat helpt, hè? Ja, nou. De hond krijgt je les. De meesten krijgen les. De hond ben al heel goed. Dat is net de verkeerde hond. Nee, het leidt voor een grutpad aan de meesten zelf? 100%. Ja, hè? Ja. Net 90, 100%. Het zie je komen bij sommigen like gewoon zenuwachtig. Ik snap net waarvoor. We ben je met je dan gezellig gaan trainen. Maar dan ben je zenuwachtig en dan gaat over het touwtje naar die hond. En dan zie je die hond gewoon stressiger worden. Grote meesten die moeten vooraan. Ze waren net de zin van prrrr, kom. Het was net de zin van die grote kerel die zei kom voor. Hij is zijn hondje. Daarom laat ik het mijn vrouw doen. Dat juist. Zie, dat is. Zij zitten in elkaar. We stoppen dadelijk hoor met die jonge hond. Hey, hallo. Wat hebben we daar een leuke knuffel. Ben je alle knuffels hier welkom? Ja, zeker. Nou, dit is ook een hele leuke. Is je skin? Heb je hem in de wasmachine gehad? Nou, dan komt hij erbij. Komt het vast goed terug. En waar komt hij nou te longen dan? Hij gaat naar de bandjes, wiens ouders afhankelijk binnen van de voedselbank.
Er is wel spul wat een beetje zuurig is. En dan maak je het even scheen. Het meeste ziet er wel goed uit, maar soms heel was dan vind wij het net scheen genoeg en dan doen we dat er even doekje hoor. Maar inpakken, dat doen jullie even net. Ja, maar dat komt aanstaan wel. Ja, eerst maar dit en dan dat. Oh, kom er eens kijken, wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste zin. Wij doen ook van het zomeren hier. Ik ben begonnen met Linda Visser. En dan hebben we het eerste 2 jaar dienen. En toen hadden we nog Balzert, Haas, Fransiet en omstreken. Nu doen we het alleen nog voor Fransiet en omstreken, maar daar zit het beeld dus ik bij. We hebben dus boekjes al hier. We hebben toch zo'n soort boekje boven. Door de 5. Ja, ik doe ja. De traaien. Door de traaien. Oké, dan pak ik de 5 nog even. Wij zijn de inpakpieten. Ja. Ja. We hebben weekend poetsen geweest en dan maar wij het eerste inpakken. Waarom doe je dit? Omdat ik het vind dat iedereen een heel goede Sinterklaas maakt. En vooral de bijen, de mannen die in bijen hoeslijn worden. En hoeveel dozen meidje je hem uiteindelijk? Nou, er zijn ongeveer 80 bijen. En er zijn gezin voor 6 bijen, dus dat past net al hierin in een doos. Dus nou, dat komt maar, we zitten over de 100. Dus om Christie het bestoot te lieken? Helemaal. Maar ik heb het graag voor ja.